Er hingen de mooiste dingen in Frieske musea, maar die waren net goed genoeg beschermen. Een speciaal project over calamiteitenplan had hier verhoring inbracht. Heel eerlijk gezegd denk ik dat we een handvol een echt calamiteitenplan hadden. Maar wel heel veel musea allemaal stukjes daarvan. En we hebben er 52 instellingen meegedaan en 90% heeft dat nu. En die laatste 10% is daar hard van het werk. En ons Fries erfgoed is ons dierbaar. Het feit dat dat nu met die calamiteitenplannen een stukje veiliger of beter voorbereid hebben op zaken die ons kunnen overkomen, dat vind ik heel belangrijk. Het museum Matna in Frencher had ik van alles onder de loep naam en de zaken een stuk beter regelen. Dit zijn een soort hele korte kleine handleidingjes voor onze medewerkers. Dat mocht er nou een calamiteit optreden in het museum, dan kunnen ze eigenlijk in één oogopslag in zo'n wijzer even kijken van wat is er aan de hand. Je hebt het vermoeden van diefstal, je klapt het open en je ziet wat moet ik doen. Brandweer is bijvoorbeeld, dat vind ik een heel goed voorbeeld, is gaan oefenen bij ons in het museum. 's Avonds met rook in alle ruimtes, dus dat het ook echt moeilijk was om je weg te vinden. Om toch gewoon heel goed te weten van er is een houten zolder, er is een depot, er is collectie in een museum, daar moet je waarschijnlijk ook wat mee. Dus dat bij hun tussen de oren zit en bij ons ook. Had er nou ook een omslag in tinkenplak voen? Ja, eigenlijk wel. Voor die tijd dachten we vooral over personen en het gebouw. En er is eigenlijk de collectie bijgekomen. De nadruk lag er nog niet zo op, dus daar zijn we veel meer over gaan nadenken. Ja, en wat doe je met de collectie nou als er een calamiteit komt? Nou, we hebben hier in Franeker hebben we onderling een afspraak gemaakt. Bijvoorbeeld met het planetarium hebben we wederzijds tegen elkaar gezegd, nou stel dat er iets gebeurt en je moet collectie evacueren. Je kan het niet op de stoep laten staan. Mogen we het dan bij jullie in het planetarium neerzetten? Nou, dat is prima. Wat het plantje in stellerij is, vertellen ze liever net. Maar alles wordt in elk geval goed in de gaten houden.